Pol 82-75, het was zwoegen en zweten vanavond. Ja, het was zeker zwoegen en zweten. Maar ik ben heel fier op de groep, zeker op de vechtlust dat ze getoond hebben. Op een zeker moment zag het er moeilijk uit, 3 minuten voor het einde. Maar als we dan nog met 7 punten kunnen winnen, dat betekent dat de groep voor elkaar en voor de overwinning gevochten heeft. En dat doet me heel veel plezier. En ik denk dat we zeker op dat gebied naar mentaliteit toe en vechtlust toe goed bezig zijn. Wat was er mis in het eerste, tweede en derde kwart? Wat mis? Beetje zoeken. Hè. We hadden in het begin wat foutenlast ook. Ik denk dat we een beetje gemakkelijke baskets gemist hebben. Op een zeker moment heeft Mons ons toch wat uit ons spel gekregen. Maar we hebben blijven nadenken en blijven naar de oplossingen zoeken. En met momenten hebben we dan een paar goede pick-and-rolls gespeeld of zo. Maar ik denk, ja, Mons blijft een zeer sterke ploeg. En we hebben hier vandaag met heel veel mensen gespeeld. En iedereen op het veld heeft het heel goed gedaan. Ja, want ik had zo de indruk, de eerste en tweede kwart, dat de 3-punters van Mons, ja, deden jullie een klein beetje pijn, hè? Well, het was vooral de penetratie. En door de penetratie moesten we helpen en kwamen die 3-punt-shots. Ik denk dat we dat de tweede helft veel beter gecontroleerd hebben. Maar ja, het blijft constant zoeken. Ik denk dat het zowel langs de lijn als op het veld een heel agressieve wedstrijd was en constant naar de juiste oplossing zoeken. De Giants, het zit goed. Bij de groep zit het goed. Ja, dit kan, jullie gaan het nog ver brengen, denk ik dan. Wel, we zitten een beetje in... ik denk dat we in een goede periode zitten. We kunnen nog beter. Het zijn vooral details, denk ik. Maar als je ziet dat de mensen die van de bank komen en dan ook die onze jonge spelers, die met veel meer maturiteit ook beginnen te spelen en niks verkeerd doen en dan nog stilletjes aan wat initiatief beginnen te nemen, ja, dan wordt onze kern nog ruimer en ja, dan kunnen we denk ik ver geraken. Ik denk belangrijk dat je een zeer ruime kern hebt, want ja, jullie staan voor een verschrikkelijke drukke maand. Well, ja, ik hoop natuurlijk dat Roel en Jean-Marc vlug kunnen terug aanpikken, want we spelen vrijdag al terug, dan terug dinsdag, dan terug zaterdag. Het is een heel drukke periode, maar de jongens die vandaag de job van Roel en van Jean-Marc moesten overnemen, die hebben dat met heel veel overtuiging gedaan. En die hebben meegeholpen aan de overwinning. En het enthousiasme van de kapitein op de bank en van Jean-Marc hebben daar ook geholpen. Dus we zijn een familie en een ploeg aan het worden.